Vrouw Jorna Oendutst de inbraak doet ze weeromkam van het scootjesielen. De gouden medailles lijn nutstalt voor de tentoonstelling en binnen tegelijk maar al haar juwelen meenaam. Ze inbrutsen en en passant de medailles meenamen die ze mij hebben gewonnen. Ten slotte de 100 meter dames, waarop de Friese loopster Foekje Dillema haar beste tijd noteerde. 12 seconden. Foekje Dillema koei in de jaren na de oorlog bij de vrouwen 4 waai het hust op 100 en 200 meter. Ze grossierde in medailles. Na een dubieuze seksentest waren haar prestaties skrost uit aanhalen van het atletiekboen. Ze zou een man wezen. Vrouw Jorna had jarenlang strijden voor rehabilitatie van haar vriendinnen en dat slag het 3 jaar te bek. Foekje Dillema wie je al verstaan. In juni dit jaar kwam de hele medaillecollectie van Foekje Dillema uit Nieuw-Zeeland werd de plak bij de familie. Dit is geweldig dat die dingen weer waarom ben, want ik kan het net onder woorden brengen. Ik ben er gewoon stil van. De dieven wien net echt op een medaille zut. Alles koper en goudkleurig en de zilveren binder nog. En gelukkig dat stikje, dat houdt mij dat plaketten. Dat had ze al die jaren tot haar die het daar zelf houden. En ik ben blij dat dat er in elk geval nog is. Vrouw Jorna vindt benamen de dieverij van 2 lauwertoeken schande. Wien ze toch het meest waardevol. Ik denk dat ze verguld wien. Wien ik in prachtige staat, ziet een mooi vloeipapier in het oude sigarenkistje wat ik uit Nieuw-Zeeland komen is. Vrouw Jorna is er mooi aan. Ik wie de enige die ze vertrouwde, waar ze contact mee hier. En dat nou krijgt die enige, krijgt die geest, dat daar nou haar medailles bijhellen worden. En dat jou bij mij een beetje een teken. Ik weet net hoe ik dat gevoel heb. Je hem hier mij maar rest laten maken.